Morgen is een groot feest, denk ik. Morgen, dan moet u me even helpen. Morgen is? Nou, wat denkt u? Nou, u feliciteert mij. 1 jaar, kabinet Rutte 2? Ja, dat is eigenlijk wel een feest nu dat je dat zegt. Kijkt u uit naar morgen? Absoluut, morgen is een historische dag. Valt er überhaupt wat te vieren? Ja, het kabinet is vol aan de slag en dat is een feestelijke gebeurtenis. Nou, is er iets te vieren? Wat mij betreft niet. Dit kabinet zit dan 1 jaar. Oh, kijk eens aan. Dat is het? Ja, kijk eens aan. 13 top-economen hebben cijfers uitgedeeld. Wat denkt u? Het zal een magere 6 zijn. Oh, u bent heel positief. Een 4,6. Nou, dan is er nog werk aan de winkel om te zorgen dat het volgend jaar een dikke voldoende wordt. Het cijfer voor het afgelopen jaar? 6,5. Geef ons een zeer ruime voldoende. Kunt u überhaupt wel een cijfer geven? Nee, want daarvoor moet je eerst een proefwerk hebben ingeleverd. Of een schriftelijk, hoe heet dat? Je moet iets hebben gepresteerd.